I can be a freak. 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 Goeiedag. Hallo. Vertel eens al even voor, wie bent u? Oh wel, ik ben de Mark. Nee, dat is niet waar, ik ben de Zon. Dus, jij bent de Mark. Nee, de Zon niet. Je bent Johnny. Nee, de Mark, godverdomme. Oké, je bent dus Mark de Johnny. Johnny de Zoiets. Mark. Zoiets, oké. En vertel eens, waarom doet u mee aan deze modeshow? Ik zou het begot niet weten, jong. Jij dat begon niet weten. En aan de andere kant? Ja, wel, ik zit hier in een goede wedstrijd en ik wil dat hier winnen natuurlijk. Ah, oké. En is dat met uw volledige wil? Nee, totaal niet. Ja. Oké. Even om te vragen, welke kant wil u eigenlijk meedoen? Want ik ben een beetje... Ik? Maar nee, godverdomme. Oké, en vertel eens over uzelf. Wat zijn uw hobby's? Oh wel, ik ben timmerman. En ik ga naar het Giro. Je bent timmerman en u gaat naar het Giro. Nee, ik ga naar het Giro. Jij gaat naar het Giro, ça va. Oké. En als u uzelf eens zou moeten beschrijven in, we geven nu 6 woorden. Hoe zou u het dan doen? 2 half man. En... 2 and a half man. Nee, gewoon 2 half man. 2 half man. Wacht, 2 halve, dus Doe maar 3 woorden, dat is genoeg. 2 half man, wacht even hè. Dus als je 2 halve mannen zet, dan zeg je eigenlijk in totaal 2 volledige mannen. Waar is de tweede van? What the fuck? Nou, van, ik denk dat jij dingen, ik denk dat jij hoe noemt je ook alweer zet? Iets op vreemd. Ik denk dat jij schizofreen bent. En jij ook. Oké, nu, u heeft nog 20 seconden om een statement te maken. Wat zou dat graag zijn? Wat zou we? Wat zou u, als u nu nog 20 seconden had om nog een laatste zin te zeggen, wat zou dat dan zijn? Dat ik hier ga winnen? Weet niet. Dus jij gaat winnen en jij. Oké. Dan gaan we doen met die prijs. Oké, dankjewel. En dankjewel Johnny. En Mark ook. En maar jij bent toch Johnny, jij bent Mark hè? Ja, ik denk het. Je denkt het, zo maar. Oh, dan denk ik het ook. Oké, dankjewel. En u mag de volgende video sturen. Wat een freak!